het veel krijgt of best er alleen nog zo. Dus er hoeft geen mensen om die heen te hebben om die zelf blij te voelen of zo. Jappie Visser is nog maar 22 jaar en wennet en werkt al op zijn eigen skip. Alle dagen verviert er goed 1000 ton zonnevoren groen. Op het skip had er ook zijn eigen personeel. De matroos siert zijn eten en docht alle oren dingen die de kapitein gewoon wij ik net docht op een skip. Ja, is het relaxed eigenlijk? Of, Nou, dit is wel relaxed, hè. Ja. Zodra we onder de kraan komen of bij het laadplek, dan hebben we het even druk. En dan doen we allemaal. Dus je oorloeren pedaaien, net driehoekjes pedaaien druk dan en voor de rest rustig aan. Zeker maar dit waar. ja. We gaan naar Oosterleek. Dat is een heel leuk plekje, dat ligt vlakbij Hoorn. En daar gaan we even lossen. Voor het vorige schip ben ik als matroos begonnen. Dekzwabber eigenlijk, zeg maar. Nou, dan doen we als het vaartijd krijgt. Als het vaartijd krijgt, dan was het op een gegeven moment heger. Toen ben ik op een zoutskip gegaan van mijn omke. Nou, daar heb ik 3 jaar zitten. Daar ben ik als matroos begonnen, daar ben ik als stuurman gegaan. Toen heb ik mijn opleiding gehouden en dan ben ik skipper. En nu zit ik op deze. Dus al met al vaar ik nu 4 jaar hier. 4 jaar hier zo'n beetje, ja. Het varen zit in de familie bij Visser. Jappie is de zoon van Douwe Visser en dat is de skipper van de Sneker Pan. Hij had het van tevoren zijn, dan kerst ik heus wel wat doorstaan. Dat is misschien wel volle beter zelfs. Maar ik weet weer eigenlijk wie is dat. Dan maar varen. Ja, dit is echt leuk. Want komt zo echt uit een skippersfamilie dan? Ja. Hoe zit dat dan? Nou ja, Safir had ik oerpaken voor pakenvaart. Pakenvaart nog steeds. Hij die vaart. Alle omkes die varen zo wat. Alle neefjes en nichtjes die varen alle keer. Zelf nog varen. Nou ja, en Safir dat je weer omgaan, dan ben wij al skippers. Zeg maar. Ja, je moet heel veel weer omgaan, maar dat weet ik eigenlijk niet te halen. Maar oerpaken we sowieso als skipper. En die de broers daarvan ik. Dus al mijn omkes en tantes en iedereen die vaart eigenlijk. En doet ik ons goed zien. Dus het is alle keer, eigenlijk ieder wat makkelijker. Zo. Ik vind Tieselmaar een mooi plekje. Ik mag graag op Tieselmaar wezen. Of op Markenmaar. Dat maakt net zoveel uit, maar ik mag graag op het Rommelwetter zitten, zo. Maar als ik op zee zit, dan is het te groot, weet je toch? Dan ben je de vierste lijn van huis. Is dat goed hier? Nee, nog nooit. Nee. Ik ben wel eens een keer mooi geweest op een coaster, maar dat vind ik helemaal niks aan. Als 2 dagen niks zo is het wetter, nee, dat zint niet lang niet. En nou? Lossen. De man wil eerst een bakje koffie. Altijd. Nou, zo zou wel beginnen hier. Anders wordt al die smurrig van het zon. Dan krijg ik wel het skip helemaal niet. Ja, roest direct. Ja, zeker. Ja, roest altijd. En dan mag direct wat aan doen? Ja, dan is altijd wat aan doen. Daar ben je de hele tijd mee bezig. Je bent nooit uit werken als het een skipcape is. Koop een boot en werk je dood. Dat is, Motto. dat is het motto hier. Dat is ik echt zo. Wat is Kroegers? Je moet, die gaat de hele dag in de rond
geen smaring bij je gooit, dan wordt hij te warm en dan rijdt te vast. En dan komt de wetter naar binnen, daar. Ja, dat is net de bedoeling. De wetter moet buiten bloeien. Het wist eigenlijk wel, als de matroos dan, maar het wist wel een groot alleen op zijn schip, toch? Ja, het best de hele weekend met zijn buien, eigenlijk. De weekend best alleen. Dan, dat is net erg. Dat wist van tevoren. Ja, dan moest wel zien kennen, hè. Ik heb net even huppakee de stad in. Nee. Dat is wel, soms is het een nadeel, soms, ja, ik vind het erg. En vrouw, had je al een vriendin? Nee, ik heb geen vriendin. Heb ik er tijd voor? Nee. Nee, ik heb geen vriendin. Nee, dat is lastig. Ja? Ja, zeker lastig. Ja, hij is net zo vol dier. Vieze bende. Dikke klooi. Het probleem is, het moet er ik weer uit. Waar zitten we nou eigenlijk? Hier, vlakbij Enkhuizen ben we nog Krekfut. We zijn van een mooie jaarwagen begonnen. Zeg maar zo'n uur en het is nu 12. Ik ben nu 4 weken aan de gang. Dus de dag is dan natuurlijk heel lang. Een hele dag vaardig. Jappie had van zijn 6e en zijn 18e op een internaat zitten en wie eigenlijk alleen nog het weekend bij zijn ouders thuis. Op het schip. De groeit een beetje oors op als een gemiddeld been. Ja, dat heeft soms voordelen en nadelen, sociaal gezien. Ja. Ja, dat is wel makkelijk in groepen, want je hebt altijd in een groep zitten en dat is net de enige. Je zit er met 10 oren bij. Dus dan leest wel die zelf makkelijker op te stellen in groepen. En van deels is er eigenlijk een beetje alleen voor, dus ja, daar ben ik heel zelfstandig van, dus dat is ook wel weer een voordeel. Ja, nadeel zou misschien kunnen wijzen, dat is net. Het veel krijgt of best er alleen nog, zo. Dus er hoeft geen mensen om die heen te hebben om die zelf blij te vinden of zo. Ja, dat net denk ik. Ja, dat is soms een nadeel of een voordeel. Mijn vrienden of zo. Vriendin, ik. De mensen die moeten vrienden hebben, is beetje net gelukkig. Ik vind het ook wel mooi dat ik vrienden heb, natuurlijk, dat is logisch, maar ik zie mijn maat en ik samen munnen net, nou, daar heb ik helemaal geen last van je. En hun ik net. Hun weten wel hoe het zit, dus dat is ook weer een voordeel. Het weer? In Riem? Ja, einde van de dag. Van Maas, Zonnehoeren. Tot jongens, joh. Is dat wijs? Zie je nou? Ja. Wat is dan wel? Nou, ik zal het kip nog even opmeten, dan zal ik nog even nog vol latrine zitten. En dan nemen we een potje bier en dan gaan we op bed.